hebben heel veel mails gestuurd en heel veel kanalen opengetrokken om te kijken of we mensen konden betrekken. Maar uiteindelijk kwamen er eigenlijk maar 2 mensen, waarvan ook eentje bij de gemeente zat. Dus die vonden we ook niet zo geschikt eigenlijk. Dus we hebben dus met die ene persoon zijn we de workshops aangegaan. We hadden ook workshops gemaakt voor een hele grote groep mensen. Maar uiteindelijk bleek er als 1 te zijn. Wat heel goed verliep hoor, want deze meneer was buurtvertegenwoordiger. Hij was heel erg betrokken in de wijk, had heel veel leuke dingen te melden. Dus het is uiteindelijk heel goed gegaan. Maar voor de echte informatie over de Ypenburger zelf zijn we gewoon zelf de wijk getrokken. Dan hebben we een filmpje gemaakt, veel mensen geïnterviewd op straat. En hebben we zo een beetje de identiteit kunnen pakken en ook een klein beetje kunnen voelen van wat de vraag nou was vanuit de wijk. Ik denk dat de identiteit zoals wij die hadden vastgesteld, dat blijkt ook te kloppen. Daar hebben we een beetje bevestiging gekregen op dat gebied en dat was wel heel prettig omdat je dan echt een startpunt hebt om van te werken. Dus het hele feit dat er geen buurtpolitie was, komt ook doordat het een hele nieuwe wijk is en mensen weinig binding hebben met de wijk. Het is een hele jonge wijk en eigenlijk zijn de jongeren daar bijvoorbeeld ook allemaal niet ouder dan 16 en dan houdt het een beetje op. En het zijn allemaal jonge gezinnen die voornamelijk gewoon naar hun werk gaan, op zondag de boodschappen en dan recreëren buiten de wijk. Dus die binding met de wijk die is heel erg fris nog eigenlijk en is er nog niet. En vandaar ook de schrale opkomst bij de workshops.